PFAS is geen reden om de ontpoldering van de Hedwiegepolder tegen te houden, vindt de minister. Strikt genomen vanuit waterkwaliteit zou dat nog niet betekenen dat je het project nu on hold moet zetten. Maar tegelijkertijd neem ik de boodschap mee terug naar Den Haag, omdat we met een aantal collega's in het kabinet daarbij betrokken zijn. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Naam verdachte moord bewust stilgehouden. En wie heeft dit kunstwerk geplaatst? Goedenavond. De ontpoldering van de Hedwiegepolder later dit jaar gaat gewoon door. Dat heeft minister Harbers van Infrastructuur en Waterstaat vanmiddag nog maar eens herhaald tijdens een bezoek aan Zeeland. Maar de gemeente Hulst hoopt nog steeds op uitstel. De gemeente Hulst is vorige week een juridische procedure gestart om te voorkomen dat met PFAS vervuild water de Hedwiegepolder instroomt. De gemeente wil eerst zwart op wit hebben dat het laten onderlopen van de Hedwiegepolder met dat water geen negatieve gevolgen heeft voor de volksgezondheid. Als aan de gemeente ligt, komt er geen Scheldewater de polder in voordat bekend is wat de langetermijngevolgen zijn voor de Hulster volksgezondheid. Ja, en we gaan naar verslaggever Jan Vogel die het bezoek van minister Harbers vanmiddag heeft gevolgd. Ja, is de minister nou speciaal naar Hulst gekomen om dit mede te delen? Nee, hij ging ook nog in gesprek met ondernemers van Zeegroenten bijvoorbeeld, omwonenden hier van Perkpolder en boeren uit de buurt, om te praten wat voor PFAS voor gevolgen voor hen heeft. Maar het belangrijkste dossier vandaag was natuurlijk de Hedwiegepolder. De spanningen in dat dossier stijgen nu na jaren van praten en procederen het moment dichterbij komt dat de dijk rondom de Hedwiegepolder afgegraven mag worden en er echt water die polder instroomt. Tegenstanders van de ontpoldering klampen zich nu vast aan PFAS om die ontpoldering alsnog tegen te houden. Maar minister Harbers was vandaag onverbiddelijk. Hij ziet geen enkele reden om ontpoldering te voorkomen. Want, zo zegt hij, dat water dat straks de polder in moet stromen is helemaal zo vies niet. Ik heb kennis genomen van de gevoelens in de gemeente Hulst, ook in de gemeenteraad. Nu is het zo dat het besluit voor de ontpoldering van de Hedwiegepolder, dat is een besluit van het ministerie van LNV, van minister Van der Wal. Kijk, waar ik naar kijk is de waterkwaliteit. En ja, dat zitten soms ook nog wel wat dingen in die op het eerste gezicht onlogisch voorkomen. Maar wij kijken vooral naar wat dan de zwevende stof is in dat water die uiteindelijk op de bodem van straks het water in de Hedwiegepolder zal neerslaan. En daaruit blijkt dat die waterkwaliteit als geheel niet slechter is dan wat er in de rest van de Westerschelde is. En op termijn kan dat zelfs beter worden. Dus strikt genomen vanuit waterkwaliteit zou dat nog niet betekenen dat je het project nu on hold moet zetten. Maar tegelijkertijd neem ik de boodschap mee terug naar Den Haag, omdat we met een aantal collega's in het kabinet daarbij betrokken zijn. Ja, Jan, de beperkte toekomst van de Hedwiegepolder, hè? Het staat vast. Hoe ziet de toekomst er nog verder uit voor de Hedwiegepolder? Nou, die nieuwe ringdijk die wordt 17 mei gekeurd. Als die goedgekeurd wordt, dan mag er begonnen worden met het afgraven van de oude dijk. Dat gaat in verschillende fasen, gaat 3 à 4 maanden duren. Als alles volgens planning verloopt, dan stroomt dus oktober, november het eerste water de polder in. Jan Vogel, dank je wel. Het Openbaar Ministerie heeft uitgelegd waarom de identiteit van de verdachte van de moord op schoenmaker Johan Quist niet eerder openbaar is gemaakt. Wie Johan Quist om het leven zou hebben gebracht, wist de politie op donderdag. Een dag voor het drama in Alblasserdam, waar de verdachte een 16-jarig meisje en een 34-jarige vrouw doodde. In de avond van 5 mei, een dag nadat hier het lichaam van Johan Quist is gevonden, werd uiteindelijk de identiteit bekend van de verdachte. Het OM heeft er bewust voor gekozen om die niet openbaar te maken. Het eerste is dat er nog verschillende opsporingstechnieken lagen om te gebruiken. En denk dan bijvoorbeeld aan het aftappen van telefoons. Maar ook wanneer het openbaar zou worden, dan zou de verdachte weten dat hij werd gezocht. En dat had het gevaar dat hij uiteindelijk zou kunnen vluchten. En vanmiddag is de verdachte voorgeleid. Hij zit in volledige beperkingen en mag alleen contact hebben met zijn advocaat. In Axel is aan het begin van de middag brand uitgebroken in een rijtjeshuis. De brand breidde al snel uit naar een buurhuis en in nog eens 2 woningen bleef rook hangen. In totaal waren er 8 mensen aanwezig in de huizen, maar die konden op tijd naar buiten komen. De bewoners van de 2 zwaarst getroffen huizen kunnen voorlopig niet in hun woning. Voor hen wordt opvang geregeld. En rond 2:15 gaf de brandweer het zijn brandmeester. Emerge stelt een aanmeldstop in voor kinderen en jongeren die psychische hulp nodig hebben. Met de pauze die vanaf volgende week tot september geldt, wil de instelling de medewerkers rust geven. De werkdruk bij de afdeling kind en jeugd is te hoog door een personeelstekort en een hoog ziekteverzuim.
Alleen kinderen en jongeren die acuut zorg nodig hebben, kunnen nog terecht bij Emergis. En Waterschap Scheldestromen heeft vorig jaar 4,5 miljoen euro overgehouden. Een deel van dat geld wil het waterschap gebruiken om belastingen minder hard te laten stijgen. Gaat naar het potje zeg maar, waarmee we proberen in te zetten om de tarieven niet te veel te laten stijgen. Dus dan proberen we daarin die plus te stoppen, zodat we de donkere wolken die wij ook zien hangen, dat we die daarmee ook kunnen dempen zeg maar, in de rekening. Extra dijkverzwaringen en inflatie zullen zorgen voor hogere kosten in de komende jaren. De belastingtarieven moeten dan wel betaalbaar blijven voor inwoners, vindt het waterschap. Van rechtszitting tot uitspraak. Alles wat in de rechtbank gebeurt is openbaar. Met één uitzondering. Het overleg tussen de rechters waarin ze moeten besluiten of en welke straf de verdachte krijgt. En dat gebeurt achter gesloten deuren. Onder meer om de rechters even stoom af te kunnen laten blazen. Alles is gezegd. De rechtbank sluit het onderzoek en wij trekken ons terug in raadkamer. Nadat een zitting van een strafzaak in de rechtszaal inhoudelijk is behandeld, trekken de rechters zich terug om te overleggen over de zaak en uiteindelijk tot een vonnis te komen. En dat gebeurt op een bijzondere plek. Dit is een plek waar normaal geen burgers mogen komen. Dat klopt, ja, dit is de raadkamer. Hier trekt de rechtbank zich terug voor overleg. En wat hier gebeurt is geheim. Dat blijft ook binnen deze 4 En dat muren? blijft binnen deze 4 muren. Alle strafzaken die meervoudig plaatsvinden, dus met 3 rechters en een griffier, die worden hier besproken. Want dan wordt er niet meteen uitspraak gedaan, maar pas na 2 weken. En die 2 weken hebben we nodig om eerst goed met elkaar te overleggen. En daarna moet het natuurlijk allemaal nog op papier gezet worden. We zitten hier met z'n 4, de griffier en de 3 rechters. En dan gaan we het natuurlijk over de zaak hebben, maar eerst doen we onze toga uit en is er even tijd om emoties te ontladen, want soms heb je die wel. We nemen een kopje koffie en dan gaan we echt beginnen met de zaak. Wettelijk is vastgelegd wie wanneer mag spreken tijdens het overleg. Eerst zegt de griffier wat zij of hij ervan vindt. En daarna is het de beurt aan de jongste rechter. Dat wil zeggen de minst ervaren rechter, dan de middelste rechter en uiteindelijk de voorzitter. En de reden daarvan is dat ook een jongste rechter gewoon in vrijheid moet kunnen zeggen wat hij ervan vindt. En niet moet denken, oh, maar de voorzitter vindt dit al, nou dan zal ik dat ook maar vinden. En je kunt ook niet zeggen in de raadkamer, nou, ik zeg even niks. Je kunt niet passen. Dus iedereen zegt wat en je mag ook fouten maken. En dat is ook een van de redenen dat het overleg in raadkamer geheim is. Dat je in vrijheid dingen met elkaar moet kunnen bespreken zonder dat er mensen op je vingers kijken. Want je kunt best iets zeggen waarvan je later denkt, oh, maar dat is eigenlijk helemaal niet zo handig. En dat moet anders, maar die ruimte is er ook. Is het wel eens voorgekomen dat u niet tot een vonnis bent gekomen? Nee, dat mag ook niet, want dat zou rechtsweigering zijn en dat is verboden. Dus we komen altijd tot een vonnis. En eigenlijk komen we ook altijd wel tot een unaniem vonnis. Dat hoeft niet. Maar we gaan eigenlijk net zo lang door tot we het allemaal met elkaar eens zijn. Maar hebben ze ooit spijt gehad van een vonnis? Nee, geen spijt, want we doen het op dat moment met alle omstandigheden die we hebben. Maar het komt wel eens voor dat er daarna nieuwe omstandigheden naar voren komen. Ja, daar kan je dan ook geen rekening mee houden. Maar wat wel eens zo is, dat je denkt, dat je voelt dat iemand iets gedaan heeft, maar er zijn geen bewijsmiddelen voor. Dan moet je iemand vrijspreken. En dat kan soms ingaan tegen je gevoel. Maar het moet toch. Want er moet wel wettig en overtuigend bewijs zijn. Een goed systeem dus, dat raadkameren. Ja, ik vind dat een goed systeem. Want het is heel belangrijk dat je gewoon in vrijheid kunt praten met elkaar. Dat er ook ruimte is voor, om op eerder ingenomen standpunten terug te komen. En dat je door goed praten met elkaar, dat je uiteindelijk tot één oordeel komt. Maar wat besproken wordt in de raadkamer? Ja, dat blijft in de raadkamer. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. Het begint haast te vervelen, maar vandaag was er ook zon in overvloed. Het was wel warmer dan gisteren met maximaal 23 graden. Vannacht koelt het af tot 15 graden. Morgen ongeveer net zo warm als vandaag, maar de zuidwestenwind voert dan ook wat bewolking aan. En de dagen daarna ietsjes koeler met kans op regen op donderdag. En dan nog even dit, want het lijkt erop dat het letterkunstwerk met de 2 neuzen in Terneuzen navolging krijgt in Biervliet, maar dan met een pul bier.
Want nu staat deze creatie langs de weg bij Biervliet. Wie hem heeft gemaakt is niet bekend. Het vermoeden bestaat dat de organisatie van de Geuzenfeesten achter deze actie zit. Omdat ze dat vaker doen in aanloop naar het festijn. Maar de organisatie ontkent in alle toonaarden er iets mee te maken te hebben. Dat wordt dus ongetwijfeld vervolgd. En het hele verhaal leest in onze app of op onze site. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.